straks links afslaan. En dan gaan we gebruiken een opstelvlak. Nou, dat is een soort hele korte voorsorteerstrook. Dus je moet een tijdje tempo eruit halen. En als het goed is, weet je dat, dat je je richting aandoet. Weet het verkeer achter jou ook dat je heel langzaam moet gaan rijden. Want anders vlieg je natuurlijk het opstelvlak uit. Er zijn vaak twee gele pilaartjes. Hier is de eerste gele. Dan pak je hem in de 1. En dan rol je rustig stuur je er even in. Je let natuurlijk alvast ook even op of je eventueel kunt doorrijden. Of stil moet blijven staan. En als je dan mooi tempo laag hebt, kun je ook rustig stil blijven staan. Zonder dat je het verkeer wat achter je zit hindert.